Verskate Frieske schreeuwers binnen min te spreken over de nieuwe boekenactie van de Stichting Boeken van Friesland. Daarbij kunnen mensen de komende maanden Frieske boeken in de bus lezen. En als ze willen, mogen ze het boek Vergees mooi naar huis staan nemen. Schreeuwer Ferdinand de Jong zijn boeken lezen zonder zijn witten in de boekenbus. En dat wringt. Als je een boek hebt op meerdere wijzen het waarde. Het is net alleen nog de emotionele waarde, maar dat heb ik materiële waarde. En het is net zo dat ik daar nou beslist die centen voor krijg, maar het gaat mij meer om de symboliek. Als zo'n ik in een boek voor ja, dan nog vind ik dat net correct. Maar het gaat er gewoon om dat het net een vergees product is dat je achter in een bus zou meenemen kunnen. Daarvoor is de taalrieding en het werk wat mensen er rondom te volgen. Vind ik net kennen. Ex-Steven Sterk van Uitjouwerij Borenmeer is net blied met de busactie. Hij stelt zijn Frieske boeken je voor principieel net beschikbaar. Neffe Sterk verzwakt deze actie de waarde van het Frieske boek. Het is net alleen nog kritiek van schreeuwers en een Uitjouwer. Keepers van Frieske boeken vielen haar voor het lab gehouden. Iemand op Twitter die zei van alles leuk en aardig, maar ik heb €15 voor die boek betalen. Dus als ik nou een reisje met de Arriva krijg, maatje, dan kan ik het vergees meenemen. Dat wringt. En wat ik ervoor betalen krijg, dat weet ik net. Volgens mij is het een subsidieerde project. En boeken worden sowieso al mijn subsidie uitgebracht. Dus een soort dubbele subsidie. Ik nog eens een keer omheen komen om het vergees voor te gaan. Dat viel net goed. Neffens de initiatiefnemer van de busactie, de Stichting Boeken van Friesland, is het probleem dat er net goed communiceren is tussen Uitjouwers en schreeuwers.